MVV, dat is de vierste uitwedstrijd. Hoe lang dosto daar eigenlijk over? Goed 4 uur, wat ik zie in de file. Waarom? Binnen de 3 uur. Nieuw, binnen de 3 uur. Ja, jong. Trouwens, wacht even. Ja. 8 seconden. Oei. De 8 seconden regel. Wat zit er op tafel? Ja, waar zit er aan tafel? Dat is algemeen directeur van Cambuur, Art de Graaf. En trouwens, Gin Roelof de Vries, want die is bij de Sallandse Heuvelrug. Ja, zeker. Zit op een Veluwe. Zeker. Maar wel Anne Faber. Dat is wel... Nou, ik het op beginnen. Ja, toch? Maar trouwens, heeft ze ook wel eens bij de Sallandse Heuvelrug West? Nooit. Nooit? Nee, nooit. Komstek nooit? Nee, ik denk het net. Nou, aan tafel. Robin van Persie kan net stunten bij zijn debuut als trainer van SC Heerenveen. Want Ajax is mij 1-0 te sterk in de Johan Cruijff Arena. En Milan Smit bezorgt het Cambuur de eerste 3 punten van dit seizoen. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Het seizoen 24-25 is onderwijs. Het debuut van Robin van Persie als haattrainer in de Nederlandse Eredivisie. Ginreert. Het wordt Ginreert. Het wordt Giel. Het rent mij een Cicero. Ja! Doelpunt! Go, go, go! Het is Milan Smit die hem er uiteindelijk in komt. Oh, pas op. Oh, daar komt hij, denk ik. Ja, daar komt hij. Daar is de 1-0 van Linson. En hij fluit het door. Hij fluit het door. Het is gebeurd. Cambuur pakt de eerste overwinning van het seizoen. Heerenveen verliest de seizoensovertuur in de Johan Cruijff Arena. Maar 1-0. En de heren zitten hier aan tafel. Geert van Thun, Ando Faber en Cambuur-directeur Art de Graaf. Welkom, mooi dat je er bent, Art. Zeker. Wat is spannender? De uitwedstrijd in MVV of de thuiswedstrijd van komende snij in Helmond Sport? Ja, dat is een inkoppertje. Dat is de wedstrijd van komende zondag. Ja, hè, want het is een race in de klok. Nou, dat is het al heel lang. Het is gewoon spannend. Alles is nieuw. Nog maar 4 dagen, hè? Nee, precies. Moet nog een hoop gebeuren. Er even neer, joh. Ja, maar het elke niet in een stwoltje. Maar het had voor mij ook morgen mogen zijn. Want die 5 dagen doen het er niet meer toe. Ja, we gaan nu allemaal nog dingen organiseren. Maar iedereen hunkert nu gewoon naar het eerste fluitsignaal. Dat het stadion vol zit. Dus ja, nog 5 dagen. Maar het duurt mij nog te lang. Mag morgen wel starten. Ja, maar elke niet net een stwoltje. Ja. De steenduckouts, Ja. doelpjelm, Ja. cornervlaggen. Nou ja, dan Het zal kan allemaal er niks geplaatst meer moeten misgaan. worden. We gaan daar van de week nog een keer trainen. De jongens moeten het veld nog even een beetje leren kennen. En natuurlijk wordt er tot en met zaterdag gewerkt. Zaterdag gaat de horeca inhuizen. Voor zowel supporters als tijdelijke horeca in het hoofdgebouw voor onze sponsoren. Dus ja, de hele week is er volop activiteit. Maar de hunkering is enorm. Dus ja, laat het maar gaan Ik gebeuren. denk dat de hunkering bij Geert van Thun direct is, want die heeft Ja. zijn pensioen erom uitsteld. Ik heb alles erom uitgesteld. Ik heb zo zin hoor. En ik ben er dan nooit geweest. Ik ried er 24 keer per dag live ongeveer. Want ik deed dat live op een paard naar huis. Maar dat maakt het ook, denk ik, het bijzondere. Zie van de, laten we eens roepen, 13.000 mensen die er zitten zondag. Zijn er natuurlijk 12.500 nog nooit geweest. Het zijn alle mensen die er of werken of om wat voor reden al een rondleiding hebben gehad of daar alles gekeken hebben. Maar de meeste mensen zijn er nog niet geweest. Dat maakt het natuurlijk ook een beetje mythisch allemaal. Je rijdt eromheen, je ziet de beelden. Dat is juist het heel mooi, want het zit met die iepen hoeken. Dat is juist het veld, en dat is juist het geel-blauw van die tribunes en de stijlheid van die. Het had een soort magische aantrekkingskracht. Maar ik zal niet helemaal objectief praten. Denk Wij liepen afgelopen woensdag met de spelers voor het eerst het veld op. En ik mengde een beetje tussen de groep, gewoon meelopen richting het veld. En dan hoor je die jongens ook met elkaar praten. Waarin ze tegen mij zeggen, ja, wij gaan hier gewoon voetballen volgende week. Wij gaan hier gewoon voetballen volgende week. Wat had het moment geweest, Art, dat Jim zijn had van oké, nou weten we kindervoetballen. Wanneer had dat moment geweest? Nou, dat moment is niet geweest. En moet van de week ook niks fout gaan bij wijze van spreken. Is dat nog wel kiele? Nou ja, er zijn nog steeds allerlei controles en dingen die nog opgelost moeten worden. Waarvan ik niet twijfel dat het gaat gebeuren. Maar formeel is het dat moment niet geweest. En zal dat ergens deze week zijn dat we zeggen, nou, nu is alles opgelost wat er nog open staat. Is er wat meer, maar wat Wat er nog gebeuren? Nou, wat kan nog roet in het eten gooien? Ja, dat heeft allemaal te maken met crowd management. Heel populair gezegd. Er gaan voor het eerst in zo'n gebouw meer dan 10.000 mensen, tussen 10.000 en 15.000 mensen. En dat betekent dat als er wat gebeurt, moeten die mensen ook allemaal weg kunnen. Alle vluchtwegen. Of als er brand uitbreekt, dan moet het allemaal gewoon gedekt zijn. En je moet wel aan de wet en regelgeving voldoen.
Nou, dat gebeurt natuurlijk in zo'n nieuw gebouw. Maar er zijn altijd wat details die nog afgewerkt moeten worden. Omdat er nog iets veranderd is. Dan moet het weer of dichtgesmeerd worden. Of weet ik veel hoe ze dat doen. Ja, dat zijn dingetjes die moeten deze week nog even gebeuren. Ja. Burgemeester Sibran Buma die het green licht doen. Nou, die luistert natuurlijk heel goed naar de mensen om hem heen die controles uitvoeren. Maar die drukt net op een rode knop, de alarmknop. Want die zit wel bij ons op tafel. Ja, maar daar moet ik net op slaan. Daar mogen we net op slaan. Nee, hou die maar ver uit de buurt, want dat lijkt me niet verstandig. Oké, heel verstandig. Maar nog even mag ik er even, want er weer natuurlijk een prachtig moment. Toen je met Field oproen, maar die spelers en het moment van Milan Smit. Toen heeft het me verteld. Maar ik denk, ja, dat symboliseert eigenlijk alles van hoe het gevoel weer, toch? Ja, ik vond het prachtig. Die jongens moeten schoenen wisselen aan de kant en die lopen het veld op. En Milan die staat in de middencirkel, die pakt een bal, die dribbelt vanuit de middencirkel naar de 16. En die schiet als eerste actie gewoon even een bal tussen de palen. Zo mooi. Ja, dat vind ik mooi. Zo mooi. Wie feitelijk het eerste doelpunt in het Nijkamp. Ja, feitelijk wel. Ja, maar dat was prachtig om te zien. Prachtig, ja, mooi moment. Ben je dus bezig met je werk en met je vak. En geniet je daar ook van. Ja, en ook genieten, hè? En niemand zag het, maar ik zag het hem doen. Dus ik even mijn vinger omhoog van, jongen, dat heb ik in de gaten. Ja, dat is genieten. Ja, jongens, de stellingen. De stellingen. En de eerste stelling is van Art. En noten we toch hoe Milan Smit hebben. Ik hoop echt dat Milan Smit nog verkocht wordt. Nee. Oh. Nou, dat weet Lars Lamboyek. Nou, dan kunnen we het aansnoeren. Dan Andor. De keuze van Persie, van Mickey van der Hart, is ter jochte. Nee. Oei. Geert, ik zie het tijdens de wedstrijd MVV Cambuur 90 minuten op het puntje van mijn stoel. Nou, eigenlijk wel. Ja, oké. Ja. Andor, Milan van Ewijk is goed genoeg voor Ajax, Feyenoord of misschien PSV. Ja. Geert, Cambuur moet er echt alles ontwan om Sylvester van der Water te houden. Nou, dat is wat overdreven, maar uit die beeld is van mooi, dus zet maar ja. Ja, en de les is van Art. De komst van het nieuwe stadion is voor mij het absolute hoogtepunt uit mijn periode bij Cambuur. Ja, absoluut. Ja, mooi dat winnen van Ajax. Ja. Mooi dat de hele finale in het bekertoernooi. Ja. Mooi dat die eigen trouwerij. Wie die in de periode bij Cambuur? Zeker. Ja, dat was in een periode bij Cambuur. Ja. Hij had het heel lang hokt, man. Hij had heel lang hokt. Ja. En toen had hij uiteindelijk op een zaterdag ben je getrouwd, volgens mij. Ja, maar ik ken nog altijd geen antwoord. Ja. Nee, dat net. Maar wie het zwier... Ik bedoel, de hele route de Neta. Snijden ze hem dan eindelijk voetbal in het nieuwe stadion. Maar die hele route de Neta. Hoe wie dat verdij? Ja, dat is ongekend. Want je begint met erover te praten over een nieuw stadion. Je gaat een zaadje planten. En eens kijken van, komt daar iets... Gaat dat ontkiemen? Dat hebben we met een ploeg gedaan. Ik denk in 2012 voor het eerst. Toen hadden we natuurlijk dat prachtige ongeluk, die promotie in 2013. Dat heeft ons toen enorm geholpen. Want in één keer kwam dat oude stadion geweldig onder druk te staan. Ook qua veiligheid. En moeten we hier dan mee de eredivisie in? Ja, dan denk je, dit gaat potverdikkie de goede kant op. Dit gaat wel snel. Hè? Waar normaal een stadion bouwen vanaf de eerste plan tot uitvoering wel 10 jaar duurt, hebben wij echt wel gedacht, dit gaan wij in 6, 7 jaar realiseren. Nou, hier heeft het uiteindelijk ook gewoon 10 jaar geduurd. Ja. Dus ja, dat is een hele zware periode, want we zijn onderweg van alles tegengekomen. Van wisselingen van bouwer en ontwikkelaar, corona, alles wat er daarna gebeurde met de energie. Al je stressmomenten. Enorme stressmomenten, zijdendraadjes. Dus ja, nu deed mij ook heel veel toen we woensdag voor het eerst het veld op gingen. 2 jaar geleden stonden we daar met een groep op een bouwplaats, op een puinvlakte van hier komt het nieuwe stadion. Ja. En dan woensdag wordt daar afgelopen woensdag voor het eerst tegen een bal geschoten. Ja, daar gaat er van alles door je heen. Ik wil iemand met uitluchtje uit, want het is denk ik ongeveer, nou wat zal het wezen, jelly, 3 kwart Ierlien, dat je maar de hand in het hier ziet. De financiering, het zo net slagje. Je hebt hier te meer yield, te meer financiers. En uiteindelijk ben je bij Pieter Kooi uitkwam. Je bent mijn groep naar hem tagong. Hij had een hele mooie soort eigen kroeg. Hè, daar hij babbelt met hem. Hoe heeg wie toen de neet? Stel dat Pieter Kooi er net instapt wie, dan wie het stadion net opbouwd was. Dan... Nou, de nood was heel hoog. En die nood is in die maanden, het jaar daarvoor, steeds hoger geworden. Door eigenlijk ontwikkelingen ook in de wereld die ik net schets. Kijk naar de bouwprijzen en de materialen en de uren en inflatie. De nood was al hoog, maar werd dus met de dag groter of hoger.
Anders hadden we wel een afgebouwd stadion gehad. Maar dan hadden we terug moeten vallen op de verplichting... of eigenlijk de garantie van Wijnen aan de gemeente... dat het in alle tijden gevoetbald zou worden. En dat er een afgebouwd stadion gerealiseerd zou worden. De kwaliteit van die afbouw, of in ieder geval de mate van afbouw... was dan wel minimaal geweest. Dus dan hadden we ook nu kunnen voetballen. Misschien wel al eerder. Maar hadden we nog jaren nodig gehad om het op niveau te brengen... om als club ook echt... je hele verdienmodel aan de gang te krijgen. Want dan had je kleedkamers gehad, toiletten. En dat was het dan bij wijze van spreken wel zo'n beetje. En nu, door deze oplossing met Pieter... kunnen we gewoon straks, als het klaar is het gewoon echt klaar. En kan je aan de slag als club. Ja, maar klaar, dat kost het nog een jaar, hè? Dat kost het nog een half jaar, denk ik. Een jaar hier? Ja, dat denk dat we in december een heel eind zijn. Ik begreep dat het supportershome, dat wordt pas in het varie in maart. Ja, ik denk dat we eerder klaar zijn. Oké. Ja. Maar laten we begin 25 roepen, want je kan ook wel weer wat gebeuren. Maar er is nu echt uitzicht op de afbouw en op de realisatie daarvan. En dat gaat gewoon hartstikke snel. Het is nu natuurlijk vervelend, dus het bouwvak voor iedereen hartstikke fijn. Iedereen kan op vakantie. Als die jongens straks weer starten, dan gaat het echt snel. Okay. Ik want wel sinds aard in die periode, daar stond directeur bij Cambuur West, als dit al gerealiseerd hast, al die stressmomenten, al die zijdendraadjes. Maar ver stond niet hier, want ik zoek je niet in een griezen hier. Nou, die zitten er wel. Die zitten er wel. Nee, maar je doet dat met een team van mensen. We hebben eigenlijk altijd het bokje voor elkaar gestaan. Er zijn mensen gegaan, mensen bijgekomen. Dus je doet dat met een hele groep mensen. En dat is denk ik ook een compliment naar de club. Ook nu, want... Ik zit hier nu, maar er zijn natuurlijk mensen elke dag dagdagelijks druk met het stadion, het bouwteam. Als ik kijk naar Edgar van Perlo als projectleider, of Siert, of Jens, of Harry. En natuurlijk ik zelf. Maar je bent dat is een groep mensen die daar zo druk mee is, die geweldig werk leveren. Dan vergeet je die stressmomenten ook wel weer gauw, moet ik zeggen. Maar daar had ik wel eens op Berlijn thuis. Daar in Heerde, naast die vrouw. Mooiste moment, hè? Die is niet Cambuurperiode. Ja, maar dat is toch dat, oh my god. Ja, en het vervelendste was in die zin dat het altijd in de vakantie was. Ah. Ja. Vaak op een vrijdag voor de vakantie, dan knapte er een draadje. Of het nou de herfstvakantie was of de zomervakantie. Dus dan had je een soort telefoon aan je oor vastgegroeid tijdens de vakantie. Maar ik moet zeggen, als ik hier nu rondloop... afgelopen zaterdag hadden we een testdag. Woensdag met die eerste stukje training... Dan glijdt dat allemaal echt van me af, hoor. Want dan weet je ook allemaal echt waar je het voor gedaan hebt. Ja. En toen het er een moment was dat ze zo'n heeft. En als dat allemaal klaar is, dan vertrek ik. Zo bout heb ik dat niet gezegd. Maar wel van, joh, als het allemaal klaar is, dan is het misschien goed om eens op zoek te gaan naar wat nieuws. Ja, dan zit er niks meer op het wensenlijst. Ik refereer daarmee vooral aan want ik heb dit proces eerder meegemaakt in Zwolle, al heel lang geleden. Toen dat klaar was, was ik echt op. Toen dacht ik van, de eerste paal de grond is ingaan. En het laatste schilderijtje zelf opgehangen. Het is klaar. De energie is er wel uit. Dat gevoel heb ik op dit moment absoluut niet. Sterker nog, het geeft op dit moment eigenlijk alleen maar meer energie. Ja, maar ja, dan heeft hij gecommitteerd onder een eis van Pieter Kooi. Die zei, nee, directie van nu blijft 5 jaar zitten. Ja. Nee, die vraag heeft hij gesteld. Dus ik weet ook wat ik gezegd heb. Maar goed, hij stelde die vraag. Ik wil jullie heel graag helpen. Maar ja, dan wil ik ook wel graag met de mensen waar ik nu vertrouwen in heb... de komende jaren dat verder gaan ontwikkelen. Ja. Dus dat is eigenlijk de vraag die ik stelde. Dan ga je erover nadenken. En dan ga je het thuis eens over hebben. En denk wat heb ik nu eigenlijk? Het is een schitterende club. Heel veel mooie ga ik het in mijn beleving niet krijgen. Dan ga je erover nadenken. Dus ik heb uiteindelijk gezegd, het geeft mij nu energie. Dus ik ga volmondig ja zeggen. Ik ga de komende jaren gewoon door. De 4-4 is ook nog gewoon algemeen directeur bij Cambuur. Ja, en gaan we met een aantal mensen meer die dat gezegd hebben aan de slag om die club verder te ontwikkelen. Want laten we eerlijk zijn, dat stadion is klaar. Maar we zijn er nog niet. Eigenlijk begint het voor Cambuur nu pas om die club verder te gaan ontwikkelen. En dat zal echt niet in 1 of 2 maanden of een seizoen dat lukt. Daar heb je echt wel tijd voor nodig om daarin te groeien. Heb ik de energie daarvoor om het te doen? Ja. Willen de mensen dat? Ja. Maar wat zit er dan nog op Boppen on die wensenlijstje? Want het stadion is er nou. Je hebt eens een keer woen van Heerenveen, alles een keer woen van Ajax. Hele finale beker. Ja. Nou, daar beneemt denk ik maar wat hij graag wil. Dat beneemt nou incidenten en hij wil structureel gaan. Ja, weet je, die club, er is maar 1 woord wat de komende jaren bij Cambuur telt. En dat is groei. En dat geldt eigenlijk op alle onderdelen van de club. Dat geldt voor de organisatie, voor de kantoororganisatie, voor de commerciële organisatie, financieel. Maar geldt ook sportief. We moeten gaan groeien. En beter worden. In alles wat we doen moeten we beter gaan worden. En dat was allemaal
heel ingewikkeld in het oude stadion. Omdat je heel snel budgetair eigenlijk vastliep. Nou, nu kunnen we wat meer geld gaan verdienen. Dat geld moeten we dan ook gaan besteden om te gaan groeien op alle fronten. Want dan gaat die club ontbloeien. Want de potentie van Cambuur, weten wat dat is. Dat hebben we allemaal keurig onderzocht. Ja, dan moeten we daar nu ook naartoe gaan groeien. Maar er komt in een proces te landen waarin er werd van alles gebeurd, zeg maar. Er werd een enorm veranderingsproces. Ja. Dat is ook wel weer een uitdaging. Dat merk je nu al. Hè? Ja. Ook, we hebben heel lang met een vaste ploeg mensen gewerkt bij Cambuur. Ja, er gaan nu ook mensen hun loopbaan elders vervolgen. Komen nieuwe mensen binnen, komt nieuwe energie binnen. Ja, dat is voor de club ook goed. Want mensen kijken weer met andere ogen naar vraagstukken. Kijk naar je hele sponsorpropositie. Daar moeten we echt een flinke slag slaan. Daar moeten we gaan groeien. Ja. Jongens, even wat anders. Wat vond je van het debuut van Persie bij Heerenveen als hoofdtrainer? Nou ja, ik jette die in interviews en statistisch Sjoen had hij het prima dien. Want ze binnen net maar 4-0, 4-4 in Orgien. De laatste zie je niet, want dan komt ze uit het stadion. En Ajax koketteert natuurlijk echt graag mooi. En al je statistiekjes. De laatste zie je hier, wie het altijd... Ajax scoorde minimaal 4 keer of 5 keer. Vorig jaar 4 Rien. Vaak, het is 1 keer 4 het het West. Dus scoorde Kikpiri nog in de laatste minuut, volgens mij. Maar vaak wordt het dan een dikke uitslag. Ja. Nou, 1 ding weet ik nou wel, naar Juster. Ajax wordt geen kampioen. Zo. Wat een matige ploeg is dat. Het is toch een matige ploeg. Is er hier nou, kijk, is ze weer gewoon beter in het begin, toch? Nou, het begin was. Ze willen graag met lef voetballen. Nou, gewoon voetballen op de helft van de chinstander. Ja. Maar even wat oors. Geen Andries Noppert. Won Nicky van der Hart. Wat vinden we ervan? Ja. Nou ja, wat bij mij oerbleeuwt, en dat is eigenlijk de oranje weekend wat begon. Roelof stelde de vraag naar Rayo Vallecano. Jongen Robin van Persie, ga je het net zo doen als bij Brighton? Roleren? Nee, ga ik niet doen. Oké, dan is er een verste keeper. En dan komt hij daar toch weer op waarom. Want hij gaat dan wel roleren, maar gaat het net... Ik snap het gewoon net. Ik snap het net. Zullen we even Jeren van Persie als je nu het leest? Dan snap ik het nog net, maar we kennen naar Jeren. Ja. Als je kijkt naar onze speelwijze, hebben 3 onderdelen hebben daarin een prominente rol. Dat is hoe een keeper de opbouw verzorgt, de ruimte voor hem bespeelt en het keeperstechnische, echt het ballen tegenhouden. En op basis van die punten is de keuze nu op Mickey gevallen. Als je 2 keepers hebt of 2 spelers hebt die ongeveer hetzelfde niveau hebben, ja, dan ga ik ze ook zo benaderen. En dan kunnen ze hun plekje verdienen tijdens de trainingen, tijdens wedstrijden, tijdens de oefenwedstrijden die ze spelen. Ja, heb je eigenlijk iedere week de kans om jezelf te laten zien. Snap je het nou? Nee. Ik snap wel die 3 punten die hij beneemt en hoe hij een keeper beoordeelt. Dat snap ik alweer wel. Alleen nog, hoe zit dat dan nou met dat wisselen? En gaat dan Noppert sneun keepen? Of is Mickey van der Hart eerst? Hij zei van, ik wil net roleren, maar ze krijgen wel elke week de kans om haar een cent te litten. Ja, als Ina beter is, dan ben je toch aan het roleren. Ja, maar dat is toch... Ja, dat doen ze bij Cambuur direct. Dan krijg je Daan Reiziger en Brett Binnenma krijg ik elke week de kans om een cent te litten. Maar dat betekent net dat zij daadwerkelijk opsteld worden. Ja, het is of ben wij te conservatief? Ik zit er ook wat conservatief in, realiseer ik me. Ik praatte juist met Hans Kraai en die zei van, ik vind het waardeloos. Ik zoek het nooit van. Keeper met gewoon baltje in horen. Dit is mijn eerste man. Maar goed, misschien is dat ook wel van vroeger. Zou best kunnen. Ik denk dat het vooral spelers willen vertrouwen hebben. En als je vertrouwen hebt, dan speel je. Ja. En als je het gevoel hebt dat je elk moment... Maar als er elke week weer denken, maar van zoek het vertrouwen wel krijgen. Of valt het kwartje die kant op. Liet het mij niet handig, hoor. Nee. Ik snap wel dat je inderdaad... Misschien is het conservatief. En ik snap wel dat je vernaaien wil. Maar ik vind de keeperspositie nou net het meest voor de hoornlezende plak. Plus... Heerenveen had nou natuurlijk weer een gigantisch probleem. Want Andries Noppert had een Ierlien een dik contract tekenen. Moest het boegbeeld van Heerenveen worden. Nou Ferry de Haan is net blied. Ferry de Haan had er weer een dossier bij. We hebben hier wel eens op tafel, maar we kunnen er maar bijlezen. Ja, precies. Want hij had het dikste salaris. Hij had net een hoop perspectief op dit stuit. Juist wel, dat zei het van Persie. Dan moet hij gewoon snel op een training en dan kan het samen weer. Ik vind het wel ingewikkeld om dat Chentel is op een training. Want hij had ik in rekening met de chinstanders in waar ze spelen. Het is dan komen de sneur is Utrecht. Is er dan zit er dan voor hem tactisch gezien een oren situatie. Het is de eerste thuiswedstrijd. Nee, want ze gaan van eigen kracht. Ja, en maar voetbal, dat dienen ze trouwens ook wel, vond ik in de zeker wel. Maar Samin had Mickey van der Hart helemaal naar die spelen eigenlijk prima. Ja, dus dan heb je geen reden om hem er nou uit te halen. Dan denk ik
dat hij hem steen liet. Ja. Maar het is, ik vraag me ook wel al hoe het er dan in de technische staf naar jongen wordt. Want ja, we hadden vorige week ook al gehad. We hebben Harmen Cuperes, de keepertrainer van JRV, hier om tafel gehad in maaien. Toen wie hij trouwens nog geen keepertrainer. Nou, die wie heel duidelijk. Ja. Andries Noppert is een 100% betere keeper. Mickey van der Hart, maar de fiets is net strikken van Andries Noppert. Precies. Dat is je letterlijke word. En die keeperstrainer, die mat hem nou, ja, denk ik, conformeren dus aan een H-trainer. Zeker. Nou, dat mat hij inderdaad, maar hij is het er dus net mee eens. Dat kunnen we wel concluderen, toch? Dat hij hier om tafel zijn. Ja, dat is toch gek? Ja. Ik vraag me, joh, hoe dat dan ook in de staf, hoe dat zit. Ik heb geen idee. Het is een leuk thema om het door te hebben met Robin van Persie nogmaals en met de oorleden van de technische staf. Nou, Oudem wie trouwens wel grappig, want hij wilde dus echt dat die keeper 4 uit de goal zit. Mickey van der Hart moest echt in de Johan Cruijff Arena 4 boeten zijn eigen sectiemeter. En dat wist echt Steven Berghuis, want die hier natuurlijk die interviews wil lezen. En Oudem komen ze me kort in de catacomben. Nou, ze hebben natuurlijk maar elkaar voetballen. Echt bij het Nederlands Overtal. Nou, een dikke omhelzing. En Van Berghuis die zei, ja, ik wist het. En hij loerde er ook op. Maar hij zei, en daar wie Van Persie daar weer benauwd voor. Want de enige bij Ajax, Juste, die dat koeën, dat is Berghuis. Want de rest is al je, nou, lid we zijn middelmaat. En dat is net onder de indruk, hè? Nee, nou ja, goed, dat zijn safvolle wissels, toch? Ik bedoel, in vergelijking met Panathinaikos, ja, dat zijn nou al die Jansen, met alle respect. Ja, die het helemaal niet meer. Maar een 18-jarige linksback, Kamerien. Zeeland, hè? Dat is een Zeeuw, toch? Die Zeeuw. Ja. Ja, dat is kind al een enorme coming man te wezen bij Ajax. Nou ja, dat maar goed. Ik wil even jij naar Luc Brouwers. Ik vreeg Luc Brouwers, vriend van de show, van wat hij ervan vond. Uiteindelijk hebben we denk ik de eerste helft met Vlagen echt wel een spel gespeeld. Beetje brutaal. Nou, dat is niet brutaal. Dat is gewoon wie we zijn, hoe we het willen. Maar goed, zo vaak speel je niet heel vaak op de helft van Ajax in de Johan Cruijff Arena. Meestal ga je er hier af met 4-1, 5-1. Nou ja, althans de laatste 10 jaar. Ja, maar de laatste 10 jaar is er wel meer gebeurd wat niet zo relevant meer is. Nee, ja, we kunnen naar de laatste 10 jaar gaan kijken, maar daar hebben we heel weinig aan. En ik denk dat de trainer dat vanaf moment 1 heeft gezegd in de media, in de spelersgroep, van wij willen voor niemand bang zijn. Wij zullen tegen iedereen 100% gaan. Aanvallend voetbal spelen, brutaal voetbal spelen, hoog druk zetten, gas geven. Voor niemand bang en zeker niet voor Ajax. Of Ajax B. Ajax. Dat was een klein speeldeprikje. Nou, je wil me uit de tent lokken, maar ik ben weer een jaartje ouder. Dat gaat wijzer geworden. Precies. Ja, en hij is ook de onvierder, de nieuwe onvierder. Die wel grappig, want ik interpreteer mooi Van Persie en Berghuis. Zei Van Persie van, kom je anders volgend jaar bij Heerenveen voetballen? En toen twijfelde hij wat. Dan maak ik je aanvoerder, zei hij. Maar later zei hij gelijk van, ja, dan maak ik eerst wel eventjes met Luc Brouwers praten. Want ja, die is nou correct onvierder en die is direct maar wat, wie is mooi. Ze willen trouwens nog een extra middenvelder, hè? Die Lindey. Do kaamste mij, dus dan zal het kloppen. 20 jaar gezweet. Ajax, of hij kent ik naar Feyenoord, maar zijn zaak waarin bijvoorbeeld graag dat hij naar Heerenveen gaat, gewoon omdat hij meer kans had op spelen. Maar Heerenveen het Brouwers, het Smans, het Olsen, het Condé, het Espen van Edith, had ik van Persie zei, een hele goede indruk maakt. Ja. Waarom had Lindey dan komen? Ja, snap ik eigenlijk net. Want ja, ik zoek ze willen ook nog een centrale verdediger. Maar ik zoek nog een backup helje van linksback, van Mats Keulert. Ja, rechtsback met Denzel Hall. Ja, die is wel heel druk bezet. Dat is rechtsback. Brouwde, Ali. Maar Ali, het is allemaal niks. Hey, hallo, die heeft gewoon een Olympische Spelen. Hè? Ja, dat is ik. Kerst hem net nice. Hoe zijn Ali? Nee, zeker. Nee. En Jacob Trenskau is er nog bij kwam. Ja. Dat is een linkspoot op rechts. 8 doelpunten, zo'n assist, 20 wedstrijden. Zocht eigenlijk een soort wedstrijden. Zocht überhaupt een soort voetbal? Zeker in het begin, ja. Zoals dit weekend begint, dan vind ik het wel lekker om even... lekker zelf gewonnen hebt vrijdag, hè. Dan kijk je heerlijk het weekend even... Lekker wegkijken dan. Wedstrijden, maar... Alleen nog KKD of ook Eredivisie? Nee, ook wel Eredivisie, ja. Ja, gisteren dan zet je in de tuin toch even Ajax Heerenveen op. Ja, dat is toch lekker om te kijken. Ondertussen volg je nog even de Graafschap Volendam, wat een spektakel was. Ik moet zeggen, ja, dan loopt het gedurende het seizoen wel een beetje weg. Want dan ben je druk met je eigen wedstrijden en je eigen... toestanden. Kijk altijd even de goals na of de interviews. Je wil even weten wat er speelt, maar dan kijk ik niet alles meer. Maar ja, het is natuurlijk wel lekker toch dat het weer begonnen is. Ja, en heel tal dus dat je woen hebben. Maar het wie net een hele geweldige wedstrijd. Ja, wolpuntje van de stoel, Zuidest. Nou ja, in die zin dat het tot op het laatste moment spannend. Er kwam nog 4 minuten bij en dan zit het, het zult toch niet gebeuren, want dan wil ik nog zo. Ja, dan denk ik, ja, het kan al jaar. Nou, moet ik wel zeggen dat Cambuur het wel redelijk onder controle hier. Safval heeft ze echt net voor het doen. Henk die ook zei, ik terecht vorig jaar hier bij deze waarschijnlijk verlen. En al lukt
is een mooie streek, dat is heel positief. Maar ik vond wat een onrustig spelbeeld, wil ik het zo zeggen. Hier ook wel, maar dat waardeloze veel te mooi. Een keusgas viel jongen aan. Als dat waardeloos? Ja, dan begint te janken, jongen. Wist je er heen doen? Ja, we hebben een interview die, dus ik ben er heen geweest. Maar dat is niks. Maar ik vond een onrustig spelbeeld. Niveau van beide edelgras? kanten. Beetje edelgras? Ja, ik weet niet wat voor gras, maar het is kunstgras. Nou, dus in die zin, puntje op een stoel. Want je denkt, van, welke kant gaat het uit? Een wedstrijd hoeft net altijd mooi te worden. Hij kan ook heel spannend zijn. En dan ben je direct terugboeid. Ja. Dat merkt wel aan, dat heeft misschien wel het van die wedstrijd. Dat denkt, ik ben verdomme naar mezelf te luisteren om op mijn plaat draaien. Nou, dat heb ik dus nooit gewoon. Nee, dat hield je er wel een paar keer van, want Heerenveen drinkt wel on en de laatste 20 minuten stuurt hij gewoon Pavel Bogniewicz naar voren daar. Dus dat is wel mijn lef. Ja. Ik wil zij Bobby erin gooien als extra onvaller. Zij hij verzin Bogniewicz geeft me naar voren daar. Maar ja, eerlijk is eerlijk, Heerenveen had eigenlijk nooit echt hele grote kansen nog. Maar MVV echt nou in die echt uit, hè? Eigenlijk niet, hè? Kopballetjes, hè? Nog eens een kopballetje. Kan nog een keer een voorzet werd die Sven Braken een snoekdoek à la Beb Bakhuis deed. Ik denk, verdomme, als die makers die hadden best gelijk wel onsterfelijk in Maastricht. Bij Bakhuis of Van Persie? Nou, ik ben van de generatie Bakhuis, hè? Oké. Weet je, een uitwedstrijd is altijd wel lastig. MVV, ja, dus een lastige wedstrijd. Ja. Ik denk dat er een beetje spanning op zat. Aan beide kanten. Dus dan krijg je natuurlijk al Het niet was het misschien beste. niet verkeerd dat de Angel side leeg was. Ja. Niet onaardig. Ja, die tribune weer helemaal leeg. Ja, Weet je helemaal dat? leeg. Nou, Jongens hadden straf, hè? Straf, Die maar zaten Brisbane. volgens mij allemaal wel een beetje op de lange zijde. Maar het is een uitwedstrijd. Ik denk een beetje spanning. Ja, dat veld was volgens mij niet gesproeid of heel vroeg gesproeid. Dus het was gewoon stroef. Daar had MVV Ze overigens net sproeiden zo... nog wel toen ik in het stadion was. Dus toen hebben ze nog wel vroeg. vroeg. Maar dat was... Maar niet tussen de warming-up en de wedstrijd. En het was natuurlijk wel warm. ja. Maar daar was allebei last van. Want ik zag Brian Smeets, die wilde een keer schieten. En die bal die kwam gewoon niet meer omhoog. Nee. Dus ja, ze hebben er zelf net zoveel last van gehad. Het was gewoon matig. Ja. Eerste wedstrijd, 3 punten. Ik denk dat je daar gewoon heel blij mee moet zijn. Ja, en ik voor die jongens, want je hebt ook 2 jongens van MVV. Nicky Soeren en die Bryant Nieling. Nou, die waren niet de slechtste, kan ik je vertellen. Neem je in zo goed? Ja. Ja, dat vond ik ook. En Nicky viel helaas voor rust. Ja, dat is jammer. Een flinke tackle op zijn enkel gehad, dus die moest gewisseld worden. Maar Bryant was goed. Nee, prima gedaan. Oké. is een En mooie- wie applaus Van der Water? Ja, applaus voor Van der Water. Nou ja, Hier een assist. ik had het vorige week ook al zo in een oefenperiode. Hij werkte met snap voor de ogen. En hij is heel actief en hij is heel positief bezig. Dus ja, zijn inbreng is gewoon heel goed. Kan hij echt uitgroeien aan door misschien wel de verrassing van dit seizoen bij Cambuur? Nou, de verrassing weet ik net. Want we hebben alle jaar in het verliezen ik was jongen dat hij heel goed voetballen kan. Ja, maar na het rampzalige seizoen wat hij achter de regen had bij, Nou bij ja, hij Cambuur. bij PEC Zwolle best nog wel wat minuten maken bij Cambuur inderdaad. Maar ja, goed, dat het En een denk je het oorzaak. al, maar deze podcast gaat net op PEC Zwolle. Nee, maar je Nee, weet maar het- wij sjuggen breder. Wij sjuggen vooruitwijd naar het voetbal. Dus we sjuggen echt zelfs Echt bij bij PEC Maar je Zwolle, weet ja. het nooit bij Henk de Jong, want dat is natuurlijk positief voor nummer 1. Maar die zei, ik hoop dat hij bleef. En is alles weer zodanig op kalevaten dat het een hele positief gebeuren is. Nou, Ik daar denk, ging wel, ook maar ik denk vanuit. wel dat als Ik denk dat dat nog iedereen weer is. fit is. Je Benjamin Pauwels, wie nou nog net helemaal top fit. Het wil invallen, hè? Die is wel invallen inderdaad. Maar als iedereen fit is, dan stiert Sylvester van der Water wel bij de beste halve. Ja, Ja, denk ik ook, hoor. Dan zul Remco heeft er wel Balken een lekker- Jerry gaan, denk Maar ik. goed, er wordt ook wel een sign, Aart, misschien wat we wel verkeepje, want hij drukt mij zien hege salaris natuurlijk behoorlijk op de begrutting. Soesto misschien hem ook nog wel in de etalage zetten willen van de Water. Hij had zelf wat iets aan dat hij heel graag voort wil. Ja. Dat is nog altijd zo. Ja, dat is denk ik nog steeds zo. Aan de andere kant, als dat niet gebeurt, dan staat hij onder contract bij ons komend seizoen. Ja. En dan laat hij nu op dit moment het beste van zichzelf zien. Dus dan is er ook geen enkele aanleiding te zeggen, we willen dat je gaat of je moet weg. Nee. Dat hebben we nooit gehad, want je haalt een speler om te laten renderen. Ja. Dat lukte de afgelopen jaren niet. Dat lukt nu wel. Ja, dus de situatie is gewoon veranderd. En als dat betekent dat er alsnog iemand voor hem komt en hij wil dat en we komen eruit, ja, dan zal hij wel gaan. Maar op dit moment, Henk spreekt het zelf uit, ja, als hij deze mindset heeft en hij laat dit zien, ja, dan zit hij aan de bovenkant van onze groep. Die jongen Absoluut. heeft een fabelachtige techniek. Ja. Ik zag hem vorige week in Venlo, kwam een bal over het hele veld. Die nam die even met de buitenkant Ja, links joh. aan. Dat je denkt, ja, daar Fantastisch. kunnen heel weinig spelers op dit niveau. Ja. Ja, dus als hij dat kan vasthouden en volhouden, ja, dan hebben we er allemaal profijt van. Wij en uiteindelijk hij zelf ook. Want dan gaat hij zijn carrière een nieuwe boost geven. Ja. Dus En, laten we zien de jongen, komende week. En dat is ook weer typisch sport, topsport, betaald voetbal. De stemming slaat zo om. Een goede wedstrijd en een goede oefenperiode. En ze staan voor hem op de bank. En ik bedoel, zo snel kan het veranderen. Ja, zij is het. En trouwens, het is wel zo dat Milan Smit, die het wel een paar keer nou zijn, in een paar keer, meerdere keren in interviews. Ik ben eigenlijk wel daar een stap heger op. Ja. En dat wordt echt wel een beetje poest
toch Cambuur, vind ik. Ik weet het niet. Dat bedragen van een miljoen euro. Ja, nee, maar ja, er gaat natuurlijk heel veel rond over zo'n jongen. En die jongen is 21 jaar. Die wordt door Jan en allemaal elke dag gevraagd. Ja, dan komen dit soort teksten er ook vanzelf uit. Wij lopen er helemaal niet mee te koop. Hij staat nog 2 jaar onder contract plus nog een optie. Hij heeft vorig jaar geloof ik 25 goals gemaakt. Dus je moet dan maar dat weer op zien te lossen als hij gaat, om dan weer iemand terug te halen. Alleen, ja, het is wel een jongen met een profiel, een lichaam, snelheid, kracht en akelig goed kunnen afwerken. Ja. Dat daar wel heel snel interesse in komt. Maar een miljoen? Maar weet ik niet. De markt bepaalt wat zo'n jongen waard is. Dan is een commerciële jongen, dan wist dat. Ik weet het niet. Zie, de markt bepaalt dat. En dan is het aan ons of wij dat voldoende vinden om hem te laten gaan. Maar en dat gaat niet voor een appel en een ei, want hij staat nog 3 jaar onder contract. Ja, precies. Lars Lamboy had letterlijk uitsprutsen, er moet een getal komen met 6 nullen. Toen heb ik zo, dan is te hopen dat er op zijn minst een 1 voor zit, want dat is niks. Maar dat is, hij denkt maar dus dat is toch ook logisch. Een spits die vorig jaar 25 goals gemaakt heeft en die nog 3 jaar onder contract staat. Ja, kijk maar gewoon naar vergelijkbare jongens van deze leeftijd die de afgelopen jaren uit de keukenkampioen-divisie getransfereerd zijn. Ik bedoel, ja, vorig jaar had je die jongen ook weer, komt hij weer? Ander, Lex Zwolle, die Taha, van Zwolle naar Twente. Gaat voor €1 miljoen naar Twente. Dus dat zijn geen gekke getallen. De jongen had ook 20 keer gescoord of 18 keer, weet ik veel. Ja, dus, en als dat niet komt, dan kan hij gewoon bij ons blijven. Want hij heeft nog 3 jaar contract. En dan heb je een spits die ook afgelopen wedstrijd gewoon weer de wedstrijd beslist. Ja. Hoe ziet dat, Geert? Want ik begreep, het wie weer in Maastricht, het wie weer in de Klaai bij MVV. Dus Henk de Jong denkt, ik maak weer Fjortje. Die had maar Milan Smit ontvuurtje geweest. Ja, verbaal. Oh, verbaal. Oh. Ja, nee, dat is wel een mooi verhaal. Hij had hem in een rust even oppakt en hij is even clashed. Maar hij zei, dat vindt hij mooi. Dat vindt hij leuk. Hij zei, oké, trainen, we gaan er weer trainen. Dit was een tactische aanvaring, zeg maar. Ja, vind ik wel mooi dat Henk dat exact zei. Ja, ik heb hem ontvecht geweest. Dat doe je wel eens vaker. Ja, precies. Dit is ook een beetje wat ik net zei. Het onderwerp groei van Cambuur. Daar hoort ook bij dat we spelers gaan transfereren. Zeker. En dat daar ook eens bedragen aankomen te hangen die ook is wat. Niet weer net binnen. Precies. En als dan jongen nu uit zijn contract loopt, dan sta je met de rug tegen de muur. Hebben we vaak genoeg gestaan. Nu staan we niet met de rug tegen de muur, want deze jongen heeft nog, doet het fantastisch. Staat nog 3 jaar onder contract. En we snappen allemaal dat die jongen verder wil. En als daar mooie clubs komen, dan moeten we dat als club ook doen. Want dan kan je daar ook weer verder mee bouwen. Maar we staan niet... Jongens, ik mag je interrumperen. Je op de knop staan? Nee, net op de knop. Nee, het is tijd voor het bloedstollende spultje. Daar is hij weer. Waar heb ik nou weer onder de telefoon? Staat er maar in. Omroep Friesland. Waar heb ik onder de telefoon? Ja, dat is natuurlijk de vraag. Hè. Waar heb ik onder de telefoon? Jim kan vragen stellen. Die willen dan met ja en nee beantwoorden. En dan is het om Jim om te rieden waar er onder de telefoon hing. Nou, Geert, ontdij de eerste vraag. Ja, binnen jou een man? Dat is een ja. Ja, dat is een binnen ja. jou een Fries? Ja. Ek en Fries. Heb jij nog een vraag, Art? Ben je voetballer? Nee. Hij is geen voetballer. Zit je wel in de voetballerij, breed gezien? Ja. Arjen, nou mag nog een hint komen. Nou een hint, ja. Nou, de hint, jongens. Hij werkt bij de grutske koprinner van de KKD. Dit is Linten. Linten! Ja, Linten Postumus. Linten Postumus, technisch directeur bij Topos. De grutske koprinner van de KKD. Je winnen met 3 van Excelsior. Ja, kreeg als Art, nou is natuurlijk een geweldig weekend achter de rug. Ja, voor mij net klaar. Een goed begin natuurlijk, dus positief. Alleen het is maar 1 wedstrijd, dus nog een lange wij te gaan. Ja, zeker. En die doelman van Excelsior, Kelvin Ratzi, die ziet even goed mis, hè? Korte goed profiteren. Ik toch gelijk Art van, het is maar goed. Het is maar goed dat er niet is. Heb jij niet goed opgelet, want er stond wel een keeper op de goal bij Excelsior, maar dat was niet Kelvin Ratzi. Oh, was het niet Kelvin Ratzi? Nee, maar die kreeg je niet. Nee, dat was niet Ratzi, dit was een andere. Wie het Noor? Ja, ik dacht het Kelvin Ratzi. Nee, die zat op de bank. Oké. Maar goed, mooi 3-1. Charles Ulte. Charles Ulte. Ja, prachtig toch? Toptrainer. Waarom toch sto Linten van Charles Ulte, die moeten we naar Topos te helpen? Nou, we in eerste instantie een profielschets maken vanuit Charles Ulte, waarbij wij toch, dat is net haalbaar.
Maar eigenlijk toevalligerwijs bleek dat toch wel het geval te wezen. En eigenlijk vanaf het eerste moment dat we in gesprek raakten... wie in ieder geval ik ervan moet zoeken dat voor u de beste trainer wie. En hij, ik. Dus mooie match. Ja, en wat is dat dan? Waarom is dat gevoel dan dat het wel een match was kunnen zoeken? Nou, eigenlijk toen ik hier begon, ik ken het wel zoals Cesar Wien, wij eigenlijk gewoon een amateurclub qua randvoorwaarden, qua organisatie. En als je dan als club vooruit wil, dan moet je ook een hoofdtrainer hebben die daar een aanjager van is. En ja, dat is Sjors natuurlijk bij uitstek. Hele moderne, professionele trainer. En dat zochten wij. Ja, Sjors heeft zelfs al onkundige Cecilia wel eens gek van me worden. Want het is een man die tot ver achter de komma zaken geregeld wil hebben in de organisatie. Ben je al wel een beetje hyper van hem worden? Nee, dat is juist wel wat wij zochten. We moeten prikkelen worden in alle lagen van onze organisatie. En dat gebeurt nou ik. En daardoor maken wij hele mooie stappen. Volle sneller dan dat we die oude ronnenseizoen maken. Hè. Dus nee, ik word er net gek van. Ik vind het alleen maar mooi. Het wiek natuurlijk wel noffelijk van Jim Linton dat Sjors, die het zo'n dikke arcape zo'n bij Cambuur kregen. Dus die wil voor een appel en een ei naar Os komen. Ja, daar weet ik niks van. Toch net. Nee, maar top dit hier mooi om de boppers te plakken. Want je besteedt nou ook boppen hoor. Ja, het is nog maar één wedstrijd. Eén zwaluw maakt het nog geen simmer, hè? Nee, klopt. Ja, 23 augustus, Linton, daar komen we weer. Ja, eerst Utrecht je Rode JC. Nou, die zie je hem dan wel winnen. En dan daarna die weken dan het eerste verlies van Top Os. Ja, of net. Nee, dat klopt. Trouwens, Aart, Jim zocht natuurlijk op een gegeven moment ook nog een technische man. Het voortging van Etienne Rijnen. Uiteindelijk is dat Lars Lamboy worden. Het Linton Postumus echt nog bij hem op een lijstje staan? Zeker, ja? Zeker, ja. Nee, wij hadden natuurlijk een lijstje met mensen staan. Met Lars kennis gemaakt. Nou, dat is volgens mij bekend. Dat heeft even geduurd. Ja. Dus in de tussentijd zijn we natuurlijk verder gaan kijken. En gewoon eens koffie gaan drinken met mensen. En dat hebben we met Linton ook gedaan. En dat doen we sowieso, omdat we elkaar kennen. En je moet altijd gewoon weten wat er te koop is. Dus dat heeft zeker op het lijstje gestaan, ja. Oké, want Linton, er is nou oordeel hier bij Top Os. En dat wie in de functie van technisch directeur... en dat wie doet toch wel een beetje een verrassende stap, toch? En die wist toch altijd jong, net een heel soort ondervinding. Wie is zaakwaarnemer toen die stap maken. Had het niet zin bij Top Os? Ja, heel erg. Vooral nou omdat we echt als club enorm aan het groeien binnen. En dat is nou ik terug op het veld. Het is nog maar een wedstrijd, maar gewoon een manier van spelen. Krijg het ik waarom van spelers die hier al langer zitten. En ik van jongens die dan hier voor het eerst komen. Van hey, dit is wel even oors dan ik van tevoren tocht hier. En dat jouwt wel een hoop energie. Ja, het gaat er professioneler ontdaan bij Jim als spelers misschien van tevoren denken. Ja, zeker. Zeker weten. Oké, en je hebt natuurlijk een heel soort spelers van Cambuur, toch? Mijn Cambuur-achtergroen. McIntosh, Korte. Nou Ulte dus. Tom van der Werf. Oh ja. Tom van der Werf komt die bij Cambuur bij? Die ken je nou net natuurlijk. Nee, die ken ik net. Die had bij Cambuur vooral in de belofte spelen, maar die komt bij Cambuur uit. Van de morgen, hè? Wat zei je dus? Dit is de tweede keer al dat is missist, hè, van de morgen. Nou, het was gezellig, Linton. Hartstikke fijn. Nee, wat verwacht je van Top Os dit jaar? Wat is realistisch? Ik denk dat we dat pas eens in 12 september... dat de windows dicht binnen en iedereen weet waar ze staan. Dat is nou heel moeilijk te zeggen. Ja. We zijn wel verder dan Auron hier... om deze tijd. Dus heb ik geen zin. Ja, en van die zelf, wat is die persoonlijke doelstelling? Want hij heeft dus al koffie dronken een keer met Aad de Graaf. Wat was zelf eigenlijk? Komt ze nog een keer weer waarom naar Friesland? Hij is toch koffie dronken met Ferry de Haan? Want volgens mij zie ik het Jerry. Vind je nog een technisch manager / directeur? Nee, daar heb ik geen koffie mee dronken. Nee? Maar eerst met deze club vooruit. Ik ben nog jong en we zien wel wat de toekomst brengt. Oké. Ja. Linton, door staat de groet naar MM en dat ze vooral dwam bleven met wat ze alles snutten met iets doet. Ja, dat ging gewoon. Bijzonder. Okay. Want zij is fan van die, hè? Ja, zeker. Zij is steun in Fries. Hartstikke bedankt, Linton, dat ze even naar de telefoon komen hoorst. Ja,
Oké, en succes met top. Ja, mooi. Dankjewel. Hoi, hoi. Hoi, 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 hoi. Het is trouwens zo dat bij Heerenveen zit Johan Hansman wel degelijk op een listje. Hè? Oh, om Als, maar waarom te komen. Om waarom te komen als technisch directeur. Werkt natuurlijk nog bij Almere City. Maar nergens mijn bronnen, die namen we het wel heel iets vaker, komt hij naar boven toe. Op hemzelf had hij natuurlijk een prima selectie de organiseren bij Almere City Delzet. Ik denk wel, ze hellen ze daar uit alle hoeken, vooral uit Frankrijk. En Heerenveen. Wat Linten doet bij Top Os, bij al die mensen van Cambuur, dat Johan Hansman bij Heerenveen. Ja, Akuobi natuurlijk, voor Ranus. Precies. Maar dat denk ik wel, ja, zo Van La Parra. dat een match waar ze kunnen met Heerenveen. Want Heerenveen het natuurlijk wat een orenmerk dat ze haar op jacht zitten. Dat zien we nou ook weer. Die zitten vooral in Scandinavië. Nog altijd. Ja. Ja, dat vind ik denk ik een goede zaak. En ik zou altijd nog zien gewoon in de KKD, want er rent gewoon genoeg talent in om. Ze hebben ook Levi Smans hellen. Nou, die maken juist direct wel een prima indruk trouwens in de Amsterdam Arena. Wel een goede voetballer, Levi Smans. Ik ga hier een boek lezen. Estadio. En dat kun je winnen. Voor de prijsvraag. Zo. Nou ja, dan wist je het, Dat weet Geert. ik wel. Maar het is de speciale Estadio, hè? Is er overigens iemand die red had wat mijn echte muzikale held is? Nou, juist er hier een vriend die hier een prijsvraag. We hebben net een heel soort insturingsvragen. Nee, dat kan ik me wel voorstellen. Maar dat kwam ook omdat het een zeer onduidelijke prijsvraag was. is. Die Ingrid de Chaos. Nou ja, Andordo heeft het gecontroleerd. Ja. Wat voor antwoorden heeft al je gekregen? Vooral de naam die we om tafeltje neemt. Dus Herman Theeuwen, Ja, Flaco Jiménez en Kobus Alga. Ja, nee, ze klappen al jaren. Maar de grote muziekheld voor mij is Willy DeVille. William Borsey. Een fantastische muzikant. Wasted days and wasted nights. Nee, jongen, dat is Freddy Fender. Oh. Dat is nog weer jammer. Zit ik weer mis? Dat is weer helemaal Je zat nog wel pieken vanochtend, Arjen. Nee, dan ben je sterk bezig. Nee, dan kies hem van Spanish Stroll. Hey, Mr. Jim. I am just the shit. Goed, we doen de prijsvraag. Wat moet ik vragen? Was de Ja, kwestie? nou ja, we weten natuurlijk de allereerste. Deze keer ze dus winnen. En de eerste thuiswedstrijd van Cambuur is thuis Chin Helmelsport. Ja. Maar wat is eigenlijk de tweede thuiswedstrijd? Vrienden en vriendinnen van de Sportcast. De vraag is, om dit mooie boek te winnen, willen wij graag antwoord hebben op die vraag. Wat is de tweede thuiswedstrijd van Sportclub Cambuur in dit seizoen? Mailen kan naar sport@omroepfriesland.nl. Eventjes de telefoonnummer erbij zetten. En dan komt het al je dik van elkaar. Door het vlug en maak je kans op het winnen van dit schitterende boek. Want het is echt schitterend boek. Zeker, Ja. zeker. Mooie foto's. En de schrouwer had ik nog wat inschreven. Van de winnaar van de Sportcast. Ja, zo maar. Bestseller-auteur Wouter Scholma bedoeld? Wouter Schollema had er een persoonlijke watskip van de winnaar. Voor de winnaar van de altijd lastige even verklappen? sport. Dat is, nou ja, goed. Heel veel leesplezier. Heel veel Aad, lezen. hoe blij ben je hem dat die tweede thuiswedstrijd na dat Interlandweekend pas die een jong Ajax is? Ja, nou heel blij. Daar hebben we natuurlijk met de KNVB vroegtijdig over geschakeld. Van ja, we willen na die eerste wedstrijd, want dat is allemaal heel spannend zondag. We hopen dat iedereen vroeg komt, op tijd komt, met de fiets komt. En dat we dan zullen we maandag... Ja, dan moeten we toch al even nog hebben. Want ik ben wel heel benieuwd. Maar dan zal maandag de grote evaluatie door stad en regio gedaan worden over hoe die zondag ervaren is. En dat is ook goed, hè? Want dan gaat natuurlijk, het is schitterend komende zondag, maar er gaan ook dingen gebeuren. Men zegt ja, dat moet anders. Dat willen wij dan ook weten en dat we daar dan tijd voor hebben om dat naar die volgende thuiswedstrijd, ik zal het tegenstander niet noemen, maar om dat dan beter te kunnen organiseren. Want voor ons is het ook nieuw. En de bouw kan in tussentijd weer opstarten, dus er kunnen weer wat meer dingen gereed zijn voor zijn volgende wedstrijd. Dus ja, dat komt gewoon hartstikke goed uit. Ja, want je Geert communiceren... maakt hem zwaar genoeg zijn parkeerplak. Ja. Kun wij parkeren? Ja. Als het met de fiets komt, is het ook prima parkeren. Ik zit aan de goede kant. We hebben parkeerplaatsen, dat is natuurlijk in eerste instantie nog beperkt. Want je ziet de strook voor het Westgebouw, dat is nog bouwketen en puin. Dus daar moet nog heel veel spul in de komende maanden. Dus het aantal parkeerplaatsen is beperkt. Ik zal eens vragen of ze jou toch wat kunnen faciliteren. Senior medewerker van deze zondag. Verder hebben we een website waarin je een bereikbaarheidspagina hebt, waarin je precies kan zien waar je kan parkeren. Maar nogmaals, mijn oproep, zoveel mogelijk mensen komen met de fiets. Want zo'n eerste keer, moeten we dat toch allemaal zien in te regelen. Hoe dat gaat en of iedereen op tijd is. Maar je misschien parkeren bij die fastfoodketen, dat restaurant. Of bij die winkels bij het WTC. Of, nee, die winkels is... Nee, dat is allemaal... je hebt natuurlijk met blauwe zones te maken. Dus iedereen zal daar buiten. Je hebt wat overloopgebieden. Maar nogmaals, staat allemaal op die website. Kan je dat allemaal wel vinden. De gemeente zal natuurlijk met aanduidingen komen op de wegen rondom het stadion waar je heen geleid wordt. Komt er extra politie bijvoorbeeld?
Dat weet ik niet. Het is ook daarvoor vakantietijd. Maar wij zullen zelf ook vooral een inspanning leveren met eigen stewards en mensen daar de weg wijzen. Want ja, het is nieuw. Dus we moeten dat gaan ondervinden. Wij hebben een goed verkeersplan gemaakt. Dus wij weten wel hoe we het willen hebben. Maar je hebt wel met duizenden mensen te maken die gaan bewegen. En die aankomen, fietsen, lopen, rijden. En dat moeten we in goede banen zien te leiden. Dus je komt vroeg. Wat vind je hem vroeg? Wat heem het les? Nou ja, dat stadion dat gaat om 11:15 open. 11:15, ja. Dus ja, dan zullen de eerste mensen ook direct komen. En moeten ook nog een hoop mensen hun seizoenkaart ophalen komende week. Ik hoop dat een hoop mensen toch nog de moeite nemen en de tijd vinden om dat op te halen. En dat het niet allemaal komende zondag gebeurt. Dat kan overigens wel. Maar alsjeblieft, regel zoveel mogelijk deze week. En kom op tijd. Ja, dan er zijn genoeg ingangen, dus daar ben ik niet zo bang voor. Iedereen zal zijn plekje ook vinden. En dan zit straks het stadion vol. Ja, dat is. Wordt het een uitverkocht huis? Nou, dat weet ik niet. Dat kan technisch niet, want we hebben in alle plannen die we gemaakt hebben, laten we de Westtribune, dus het hoofdgebouw, die tribune laten we niet helemaal vollopen, omdat het gebouw niet klaar is. Gewoon afspraken die we op veiligheid gemaakt hebben. Dus daar blijven we wat terughoudender. Ja, de andere tribunes, dat loopt wel aardig vol. Ik denk dat we qua losse kaarten echt al. En hoor ik nou dat je wel op 12.000 zitten? Klopt dat? Ja, daar zitten we op. Want we hebben met de seizoenkaarten en de sponsorkaarten en de losse kaarten ben je daar al doorheen. Ja, hoeveel plakken moet je hem dan nog vrijhouden? Dus wat wordt dus maar de capaciteit? Normaal speelt het 15.000. Nou, ook dat niet. Hè. Het is bijna 15 of 14,5, bijna 15.000. Ik denk dat we op de hoofdtribune zo'n 1000 plekken vrij laten. Gewoon om daar wat meer ruimte te krijgen. Omdat daar heb je allemaal verkeersruimte. Zie, dat hoofdgebouw is gewoon niet klaar. Mensen gaan van buiten door de ruimtes naar binnen. Gaan naar hun stoel. Worden daar met een soort takeaway horeca bediend. Dus kunnen dat meenemen naar hun sponsorstoel. En gaan daarna het gebouw weer uit. In het gebouw is verder niks? Dat is verder niks, nee. De toiletten zijn ook buiten. Dus met name, de supporters hebben eigenlijk het minste last van alle tijdelijke voorzieningen, maar met name onze sponsorkant, die moeten echt nog wel even aanpassen, de eerste wedstrijden. Daar merken we overigens hartstikke veel begrip voor, want er is ook daar heel veel energie in. Maar Pieter Kooi, de man die het stadion draagt, zien namen. Had die pisje met die naar en nice. Is het nice? Pieter Kooi komt er niet. Pieter Kooi hij is er net niet. Oh, is dat die primeur? Ja. Dat wie die primeur. Tenzij Arie de Boer windkracht 7 over de Friese wateren waait. Ja. Wat wordt koetjes zien lala. Natuurlijk, hij is bij de IFKS. Hij zit aan boord van een sterke jack. Dus IFKS zielt echt op snijn. Ik bedoel, dat is net een conservatief bolwerk, maar die ging gewoon op snijn zielen. Dus daar is Pieter Kooi net bij. Je spreekt de IFKS-specialist. De IFKS-man. Nee, maar dat is wel opvallend, toch? Dat de man die het zien namen Joen het onder het nieuwe stadion, dat hij er dan hij bij de stuurt zijn vervanger, heb ik begrepen. Hij was afgelopen vrijdag in Maastricht. Hij was in Maastricht. Ja, maar dat is de geuzel. Dat stadion draagt net zien namen. Nee, maar dat is voor Pieter ook niet zo belangrijk. Die ene wedstrijd. Die zal er vaak genoeg zijn. En, maar dat is de Ipeningswedstrijd. Ja, maar dat is koetsjes. Dat is toch ook alles waar. Ik snap hem mooi, hè? Dat is hem wel, ja. Precies. En dan was erkend SKS-specialist Soers dat ik begrepen. Maar. Ja, zeker. Nou ja, ik moet daar zo weer voor zijn. En dan wordt het weer een hectische dag. Ja, het wordt weer een drokke dag. Het wordt een lange dag voor die. Ik ben nog wel benieuwd, Art, want hier kijkt inderdaad hoe de sponsors, dat die eigenlijk een beetje de minste faciliteiten hebben. Kost het dat yield? Ja, dat kost natuurlijk geld. Met name als je kijkt naar de afname van skyboxen, waar er op dit moment van de 16 tot 13 verkocht zijn. Die skyboxhouders kunnen in hun box zitten, op de stoelen, maar binnen kunnen ze nog niet verblijven. Dus daar maken we afspraken mee. We sturen een rekening, maar we gaan wel straks de balans opmaken. Hoe lang heb je daar nou nog niet volledig gebruik van kunnen maken? En daar zullen we in de komende seizoenen met hen toch een soort compensatie gaan afspreken. En dat doen we met iedereen op dezelfde manier. Dat raakt ons ook niet in dit seizoen, maar vooral de komende jaren smeren we dat een beetje uit. En ik moet zeggen, daar maken we met iedereen eigenlijk hartstikke goede afspraken over. Dus ja, dat kost geld. Maar starten in het oude stadion en nog niet overgaan had nog veel meer geld gekost. Ja. Dus dit is eigenlijk een prima middenweg. 16 skyboxen, 13 verkocht? Ja. En dan heb je natuurlijk in het midden nog een zestal boxen wat de bestuursruimte is. Die de naam van onze hoofdsponsor gekregen heeft. Ja. Dus dat zijn 6 boxen aaneengesloten. Die is ook eigenlijk nagenoeg uitverkocht. Er zitten 200 plekken eigenlijk op de middenlijn, de topplaatsen. En daarnaast heb je dus... Wat kost een skybox? Dat varieert een beetje van €75.000 per seizoen in het midden tot weglopen naar mijn hoofd 67,5 aan de zijkant.
Oké. 20 plekken. Ja. Dus dat gaat hartstikke goed. En dan kun je weer naar je spelers van keepje. Want even naar je spelen, jongens. Hier hebben we een Spanjaard hellen. Hè, van Barcelona. Nou, hij speelt nou in Noorwegen. Maar Casas. Arnau Casas. Él es un muy bien jugador de voetbal. Sí, yo hablo un poco más español. Sí, Oh, zie je. Ja. Even voor je van Geert. Ik vreeg altijd een goede voetballer. Jongen, Geert zit 3 maanden in dier in Spanje, dus dat hoest hem net Nee, die zit in Italië heel vaak. En die mocht 1 keer El Hilali interviewen. Dat was een puinhoop. Die is toen gelijk maar in Italië bleuren. Ik wil toch graag dat kinderen ook verwijderd weer op een Nee, dat doet voor eeuwig op het internet. Moest je hem trouwens, die El Hilali, moest je hem nu nog oorkeepje voor een ton? Zie je contract? Nee, die had nog een jaarcontract en die heeft zijn contract ontbonden bij ons. En dan maak je daar financiële afspraken over, maar dat gaat bij lange na niet over bedragen. Gaat niet over een ton? Nee, zeker niet. Oké. Nee. Nou, en ik nog wat, Jet, want even checken bij jou, want dan zit je nou toch aan tafel. Martijn Barto heeft hem natuurlijk nou Auski van naam. Maar klopt het ek dat je hem eigenlijk wel oorwoen van Jeroen Berghout? Burghout. Excuus. Nee, waarom? Nou ja, ik heb begrepen dat je hem toch wel, na het dramatische seizoen van vorig jaar, dat je hem drastisch ingrepen woen in de technische staf. En dat er dus nieuwe mensen bij komen moesten. Dus Barto, maar ook Burghout, dat die eigenlijk misschien wel fort moest. Nee, totaal geen sprake van. Geen sprake van geweest? Totaal niet. Goed zo. Nou, is dat uit de wereld? En Martijn, zijn vertrek, heeft hij volgens mij ook zelf duidelijk toegelicht. Dus we hebben wel gezegd, we gaan wat in overleg wat toevoegen aan de staf. Daartussendoor is het hele verhaal met Martijn plaats gaan vinden, waar Martijn vooral zelf de regie gehad heeft. Maar het verhaal wat jij over Jeroen vertelt, nee, dat is totaal uit de lucht gegrepen. Maar eerlijk gezegd, ik wie op vakantie in die weekend, maar ik leeuw er net zo vol van. Ik leeuw net dat Martijn Barto zelf de regienaam had, wils die een Jelly Lien bij u in de podcast nog zei, ik wil de haartrainer bij Cambuur worden, ooit in de toekomst. En dat hij dan een Jelly letter zelf besluiten zou om u te voetballerij of bij Cambuur bij te gaan. Ja. En dat in combinatie met het tamelijk terughoudende, bijna geheimzinnige niet-commentaar van je kant, dat is toch het ergste vrees. Ja, dat zie je. Volgens mij moet je dit Martijn vragen. Martijn is heel duidelijk geweest, dus ik weet hoe het zit en daar twijfel ik geen seconde aan. Dit is Martijn's keuze geweest en dat er dingen veranderen in je leven en in je carrièreplanning. Volgens mij kan het heel goed. Dat kan. Zie op het moment dat de media inkomt op die zaterdag, waarin we met Martijn nog helemaal niet gesproken hebben of afspraken gemaakt hebben. Ik heb een arbeidsrelatie met Martijn als werkgever. Ja, daar kan ik toch niet in de media gaan reageren op iets wat dan speelt. Ja, daarom ben ik terughoudend, want ik heb Martijn niet gesproken. Inhoudelijk nog niet. Er moeten nog allerlei afspraken gemaakt worden. Dan zeg ik, hoor, daar ga ik niks over zeggen, want we moeten nog met elkaar aan tafel. Maar de basis is dat Martijn zelf deze keuze gemaakt heeft om zijn carrière op de weegschaal gelegd. Wat wil ik nou eigenlijk? Ja, en dat hij daar anders over gedacht heeft, ja, hartstikke duidelijk. Maar het verhaal is zoals het is. En daar is hij volgens mij zelf gewoon klip en klaar over geweest. En toch is hij leuk uit het stadion voor het gaan op een mandje. En dat doe je net als je zelf besluiten om maar dat is voor te gaan. Dat is echt onzin. Okay. Ja, maar hier alles koek en hij wist en hier gewoon het zien laatste hier hij gewoon nog uitzitten bij Cambuur, toch? Nou ja, zijn keuzes worden altijd ingegeven door dingen die gebeuren. En dat kan door een seizoen zijn. Dat kan door allerlei redenen kan het hebben. Het belangrijkste is dat hij zelf gezegd heeft van we hebben hem allerlei opties voorgelegd. En hij zegt nee, ik wil het niet. Ik ga wat anders doen. Nou, dat mag in het leven. Maar is het niet zo dat hij tocht en verwachtte dat hij de assistent weer van Henk werd zo? Dat Cambuur Zuid, wij maken toch een move. Dat mag richting beloften. En dat hij daarom tocht van dan ben ik het tamelijk. Want hij was gewoon de assistent van Henk. Dat had hij ook gewoon kunnen blijven. Alleen door zijn eigen input over zijn carrière hebben we gesproken, gekeken, kunnen we dan dingen anders gaan doen? En ook in lijn met wat je gezegd hebt, mogelijk misschien wel hoofdtrainer willen worden. Nou, dan zal je toch een eigen team moeten gaan doen. Ja, die afweging heeft hij allemaal meegenomen en daarover nagedacht. Zegt nee, maar ik wil dat niet. Ik ga nu een andere keus maken. Nou, dat is helemaal zijn eigen vrijheid. En is zeker niet lelijk het stadion uitgelopen. Een prima relatie met Martijn. Dus is door de voordeur weggegaan. Kan elke dag door de voordeur binnenkomen. Dus eigen keus. Goed. Jongens, we zitten haast op het einde van deze podcast. Ik wil nog even heel kwart eventjes vluchten er terug in. Wat mooi van dit hier van Cambuur verwacht je? Want hij is vorig jaar hier aan tafel. En toen zei hij van, we hebben een spelersbegroting van 1,6. Daar komt nog wel 4 ton kwam erbij. Omdat je degradeerd weer vanuit de eredivisie. En toen zei hij van top 5. Ongeveer, wat mogen we dit seizoen van Cambuur verwachten? Ik vind dat een club als Cambuur in het oude situatie, maar ook in een nieuwe situatie, altijd de ambitie moet hebben om bij de eerste 5 te spelen in de KKD. Ik ben het met Linten eens dat we hebben net over Milan Smit gehad, over Sylvester van der Water, dat je
En als je het over een doelstelling hebt... Nou, dat kan je in 1 september kan je dat met elkaar vaststellen. Van, is dat ook reëel? Zijn de jongens er nog? Of zijn ze weg? En wat hebben we terug kunnen halen? En wat heeft dat dan voor impact op het elftal? Maar de ambitie om het Cambuur bij de eerste 5 te spelen staat als een paal boven water. Nogmaals, en dat fine-tunen van is dat haalbaar? Ja, dat kan je begin september doen. Ja. En het spelersbudget, weet je, mijn werkje? Vorig jaar dus 12 miljoen. Dat is nu wel, ik denk, ruim 2,5 miljoen. Richting 2,7. Dat is wel hoger. 2,7. Ja. Goed zo. Nou, verder nog een hele prangende vraag voor je op de lippen. Os ging terug mooi de... In de Telegraaf van Simmers die dat Romke Kooienga onder oren een rolspeling gaat om voor hem een nieuwe haatsponsor te zieken. Hoe zit dat? Nou, dat moet ik wat nuanceren. Wij hebben met een groepje mensen gesproken, ook met Pieter Kooi onder andere, van als ik weer dat toverwoord groei op tafel leg, hoe kunnen we nou de komende jaren Cambuur laten groeien, ook commercieel, en kunnen we wat partners aan ons binden en vinden en binden, waarmee we als club ook kunnen groeien. Daar is de titel hoofdsponsor aangekoppeld. Dat is volstrekt onterecht. Het gaat om partners en sponsoren, want wij hebben een hoofdsponsor die ook gewoon nog een optie heeft voor komend jaar. Dus dat is helemaal niet aan de orde. Een beetje ongelukkige woordkeus. Wel gekeken van hoe kunnen we nou een beetje slagkracht aan de club toevoegen. Dus mensen met goede netwerken die ons gaan helpen om een volgende stap te zetten. Nou, Pieter is daar bij uitstek iemand in die dat netwerk heeft. Nou, zo wordt er met wat mensen gesproken. Maar de woordkeuze is daar wel belangrijk in, want dit past er daar duidelijk niet bij. Moeten wij het meer zien als een soort voortrekkersbegeleidingsgroep die de directie assisteert bij de transitie? Nee, maar zeker. Mooi. En het woord slagkracht is daarin gewoon belangrijk. En dat zit aan de bovenkant van de piramide van hoe kunnen we nou de volgende stap maken. Maar daar zit Romke Kooienga wel bij, want dat heeft hij mijzelf verteld. Nee, maar die heeft ook bijgezeten. Alleen dat werd gekoppeld aan het woord hoofdsponsor en dat was gewoon niet correct. Nou, nee, net hoofdsponsor. De zil natuurlijk naar Sjoen wat er nou de hoofdsponsor en het bedrag wat hij fourneert, of dat nog passend is in de huidige situatie. In de krant stond het woord hoofdsponsor en dat is niet nee, dat is een ongelukkige woordkeuze. Dat ben ik bij die eens. Goed jongens, wij zijn daar onder overdenkingen. En dat is dan eigenlijk het einde van deze podcast. We beginnen bij Geert. Jo. Milan Smit of Harry Lafrijzen? Milan Smit, joh. Milan Smit, maar natuurlijk. Die Lafrijzen heb ik wel van genoten. Ja, daar ben ik voor binnen zitten gaan. Andor, Thijs Jansen of Kelvin Ratie? Kelvin Ratie het de nul houden. Matthijs Jansen ook. Dus ik heb begrepen dat je helemaal net mooi die. Nee, daarom heeft hij de nul houden. Goed zo. En dan de laatste is voor Art. De opening. Het is altijd spannend, hè, dit. We komen er net op even om. De opening van het nieuwe Kooistadion. Of toch liever op visite bij de Squad-familie? De opening van het nieuwe Kooistadion. Je verwacht je net. Art, maak die dankzij. Ik vond het leuk dat het er weer is. Graag gedaan. Een heel soort succes komende snijden bij een fantastisch moment. Vertellen dat wij er met de radio van alle boeren al binnen, maar een extra lang sportprogramma waarin wij op de radio, ja, en dat wij echt even de mensen meenemen aan de hand in dat nieuwe stadion audiomatig gezien. Wij hadden vanaf 11 uur. Wij hadden al zin hoor. Ja. Daarna de IFKS, hè? En daarna komt de IFKS. In Hielpen. Jongens, ik mag ophoren, want ik mag weer heel gauw naar het zijn. Na weekend ben we er nog altijd een zonder Roelof, want die is op de Sallandse Heuvelrug. Ik zou zeggen, graag ont na weekend, ont dag.